Herma is hier al. Gaat straks het tiende hinder uitreiken aan de kampioen seizoen 2025-2026. En die hele mooie Horses to Fly sportcompetitie tuigen. De eerste gaat binnen. En daar komen ze. Oei, oei, oei. Dit wordt spannend, mensen. GPD Aron met Ietsen Hoekstra. We gaan er maar één uithalen. Ze zijn alle drie al kampioen. De rest wordt niet geplaatst. Uitgang vrij. Henk Hammers, kampioen met de merrie. Lopke van der Bel. En Merle Veurding met de kampioen hengstenruime Rijtse van de Polen. Oei, oei, oei. 3 kampioenen in de strijd. 3 champions. Dit is mooi. Dames en heren, voor alle duidelijkheid, we hebben 3 aanspanningen. Er wordt er 1 uitgehaald. Immers, ze zijn alle 3 al kampioen. En we hebben nog 2 minuten om deze rubriek te verrijden. 2 minutes left. En dan gaan we eruit. Anders kunnen we niet op tijd beginnen met de show. Het hinder van Harry. Morgen hebben we dan ook nog een dag. Ja, morgen ook nog. Nou, kritische blik van de juryleden. Johanna, hoe heet dat ding ook weer? Het stierenhinder. Ah, dat Fries en ik, dat wordt nooit wat. Johanna, die kan het beter zeggen. Mensen, ik hoor de muziek. Who's gonna be the best of the best? Komt-ie! GPD Aron, Ietsen Hoekstra. We klappen even mee. Lopke van der Bel, Henk Hammers. Rijtse van de Polen, Merle Veurding. Mooi! Top! Het gaat in 1 keer gebeuren, mensen, zo dadelijk. We gaan nu niet openrijden, dus u moet de jury een handje helpen. Mensen op de lounge, u moet ook de jury een handje helpen. De laatste kans. De laatste kans. Richting de andere hand. En dan moet het gebeuren. Wie wordt de kampioen der kampioenen? Oh, dit is super mooi. Kijk ze gaan. Publiek, wie vindt u de beste? Laten we nu horen. Wat een strijd, wat een ontknoping. Wie wordt er kampioen der kampioenen? Oei, oei, oei. Jury, kijk nog 1 keer. Leef nog een keer mee, mensen. Let's hear you for the champion. De arbiter gaat het bepalen. Tussen 10 en 271. Het wordt nummer 271. Jawel, Lopke van der Bel, Henk Hammers. Wat een strijd, mensen. We gaan opstellen, we gaan de prijs uitreiken.
Stierenhinder naar de nummer 271. Wat een ontknoping. Nog één keer dan op elkaar voor Lopke van der Bel en Henk Hammers. Thomas. Ja, dames en heren, we hebben genoten van een geweldige rubriek. 3 geweldige mooie paarden, waar er 2 erg aan elkaar gewaagd waren. Ik heb gekozen voor 271 omdat de merrie net iets meer gretiger was en het achterbeen wat sterker was als nummer 10 vandaag. Dat is de reden, want ze zitten verschrikkelijk dicht bij elkaar. En als Fries stamboek kan je trots zijn op dit soort paarden. Bedankt. Mooi, geweldige juryleden Thomas van der Weijden, Jenny Veenstra, Erik de Gooier. En dan is het zover, dames en heren. Gaat Herma Donker die prachtige ereprijs uitreiken. It's Stierenhinder. 3 jaar geleden naar Sibren Minkema met Cesar. 2 jaar geleden naar Radboud Kulsdom met Gosse 526. En vorig jaar gewonnen door Kondert van de Butemare met Iris Seinsma. Leden van het bestuur daarbij aanwezig. 3 geweldige kampioenen in de eindstrijd. En superveel dank aan de sponsor Horses to Fly, Alex Nijboer. Gelukwensen overbrengend aan Henk Hammers. Brit daarbij met bloemen in de hand. Bestuur aanwezig. Hulde van Oede Bosma. Ja, alles komt het eind. We gaan eruit, dames en heren, met nog 1 keer prachtige plaatjes makend. Herma Donker daar. Willy Donker uit Spanga hebben het Stierenhinder weer beschikbaar gesteld. En gewonnen door Henk Hammers met Lopke van der Bel. En met de fokker van Lopke, Henk van der Bel, al in de baan gaat. Een prachtige dag ook voor de fokker. En alles komt ten eind. Dank aan Horses to Fly, dames en heren, de laatste ereronde. Ik zou zeggen, Jeroen, de mooiste muziek die je voor hebt staan. En dames en heren, die handen op elkaar voor de kampioen der kampioenen. Let's hear you, Henk Hammers, Lopke van der Bel. Brit gaat nog even mee. Het Stierenhinder gaat mee. En de organisatie heeft het top gedaan. Henk, ga je gang. Kampioenen. Lopke van der Bel van Alwin 469 van Willem Loghorst in Ederveen met Henk Hammers. Proficiat Merdeveering, proficiat iets Hoekstra. En Brit wordt weer netjes teruggereden door Henk Hammers. Henk, de hele baan is nog 1 keer voor jou. We hebben nog precies 35 seconden. Hier is hij, de kampioen der kampioenen. Ga je gang. Mensen, nog 1 keer, hè. Heb je even voor mij. Lopke en Henk Hammers. Kom op. Ah, mooi. Losje, die handen op elkaar, ik hoor jullie niet. Mooi. Ja, super dank aan onze juryleden Erik de Gooier, Thomas van der Weijden, Jenny Veenstra, top gedaan. Mensen waar je prima mee kunt samenwerken. Pieter Landheer, onze ringmeester. Super, Harm van der Meulen achter de schermen. Dames en heren, het dagprogramma zit erop. We gaan alles in gereedheid maken voor het hinder van Harig. Dus ik ga u allemaal vragen de hal te verlaten.